kom, gaan we snel naar de wc. Niet in je broek plassen, dan weet ik niet wat ik moet doen. Kom, snel. Ik ben vandaag voor 100 dagen, 100 banen, pedagogisch medewerker op een kinderdagverblijf. Hey Elise, jij bent pedagogisch medewerker hier. Ja, klopt. Wat gaan we vandaag als eerste doen? We gaan vandaag als eerste even alles boven klaarzetten op de groep. Zodat als de kinderen komen, kunnen we gelijk lekker aan tafel. De kinderen komen denk ik zo meteen, want 2:15 gaat school uit. Hey, hoe hou jij nou precies bij welke kinderen er zijn? Hier staan alle kinderen op en die klok ik in. Oh ja. Zodra ze er zijn. En dan wordt het groen. Pedagogisch medewerker, ik vind het een moeilijk woord, maar het zegt mij niet zo heel veel. Het houdt in dat wij opgeleid zijn om ook dingen te detecteren en te zien bij kinderen. Kijken waar ze behoefte aan hebben. Ja, we zorgen er gewoon voor dat ze happy weer naar huis gaan. En het leukste nog helemaal niet naar huis willen. Niks moet op de BSO. Het is gewoon lekker vrije tijd. Ja, ze moeten alleen luisteren. Dat is wel handig, ja. Ja. Als ze aan tafel zitten, laat ik ze eerst even lekker eten. Daarna ga ik iets van een leuk spel met ze doen. Dan zie je een beetje hoe dat opvangen hier op de groep gaat. Ja, ja. Aan het eind van de dag is die uitdaging voor jou. En mag jij die activiteit leiden? Heel die groep gaan leiden. I wish you luck. Yes, thank you. Toen ben je erop gekomen om dit te gaan doen? Die puurheid van kinderen, ja, dat was het. Toen had ik het. Dit is het wat ik wil gaan doen. Hey, en ben je nou nooit die kinderen beu of zo? Nee, eigenlijk werkte aan de vrolijkheid wel aanstekelijk hoor. Ja, wat goed. Doe ik het zo een beetje goed? Ja? Gelukkig. Lieve kindjes, gaan jullie mee naar buiten? Jullie mogen alles even opruimen. Jullie mogen met mij wel mee naar buiten, toch? Ik ga liever niet de weg op te rennen. Alle hockeykindjes, gaan jullie mee? Komt die stoppen? Goed zo. Wil je niet met ons overslaan? Nee, dus. Ik zit er echt te klungelen met die... Kom, gaan we snel naar de wc. Niet in je broek plassen. Dan weet ik niet wat ik moet doen. Kom. Ja. Ik mis nog wat kindjes. Het is echt een enorme chaos. Nou, jullie staan alvast heel mooi in de rij. Kom op, jongens. 1, 2 in de maat, anders wordt de juffrouw kwaad. Nou, heb je allemaal lekker buiten gespeeld? Doei. Wow, die was hard. Mijn vriendinnetje gaat er vandoor. Hey jongens, vinden jullie het leuk om ik zie wat jij niet ziet te doen? Ja. Ik wil eerst. Oké. Okay. Oh, even wachten. Wat zeg je? Mag je al eten? Wat? Oh, mag je al eten? Mag je al eten? Je mag wel eten. Precies, wat jij niet ziet en de kleur is rood. Map. Paprika. Yeah. Goed zo, Jente. Lonneke, dit is super. Is het het shirt? Jee, het was jouw t-shirt. Jij bent echt op aan het letten. Het is eigenlijk een super groot verantwoordelijkheidsgevoel. Ja, je moet van kinderen houden dus. Creatief zijn, energiek, opletten. Ik heb alles van je gezien vandaag. Je doet het allemaal. Dan gaan we de boel opruimen. Ja. Oh ja. Bam! Wow.